U krijgt een bijstandsuitkering van de gemeente Breda. Nu ontvangt u deze altijd rond de 15e. Vanaf oktober krijgt u voortaan de uitkering altijd aan het einde van de betreffende maand. Dit betekent dat u in oktober 2 keer een betaling ontvangt. Rond 15 oktober ontvangt u uw uitkering van de maand september. En rond 30 oktober ontvangt u uw uitkering van de maand oktober. De daaropvolgende betaling vindt plaats rond 30 november en niet op de 15e. Dit heeft invloed op uw betaalritme. Geen zorgen. We zetten op een rijtje wat u moet regelen en wat de gemeente voor u doet. Wellicht heeft u bepaalde betalingen geregeld middels automatische overboeking. Of heeft u bepaalde betaalafspraken gemaakt met bijvoorbeeld uw woningcorporatie of energieleverancier. Dan dient u deze in oktober aan te passen om problemen te voorkomen. Heeft u naast uw uitkering andere inkomsten? Lever elke laatste vrijdag van de maand uw ingevulde informatieformulier in bij de gemeente. Op dit formulier vult u alle inkomsten in die u naast uw bijstandsuitkering ontvangt. Inhoudingen, zoals een doorbetaling aan een collectieve zorgverzekering, worden geregeld door de gemeente. U hoeft hier dus niets voor te doen. Verandert er iets in uw situatie? Bijvoorbeeld een verhuizing, een wijziging in uw gezinssituatie, u gaat aan het werk of u wisselt van werkgever? Geef dit dan tijdig door aan de gemeente. Voor vragen kunt u terecht bij uw regisseur participatie. U kunt ook contact opnemen met de gemeente Breda.